Welkom, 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 welkom. Voor de rest alles goed? Welkom, welkom. Van harte welkom. Welkom. Zeg welkom, welkom. Welkom, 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 welkom. Marino Keulen is van Limburg en daar vinden ze een bal van de minister nog fijn. Hey, fijn dat je er bent. Ja. Echt goed. Vind ik heel fijn. Dames en heren, tussen Brussel en Lanaken ligt misschien Keulen. Vandaag is de VRT hier. En ze willen graag een enthousiast publiek zien voor de volgende lied. Aan ons ligt het dus niet, maar op de dansvloer blijft het voorlopig vrij fletjes. Aan de markt! Marino daarentegen slooft zich uit. Wat volgt lijkt op een volksdefilé. Een processie van de gewone man. Hoe geen vrouw terug. Dat wordt opnieuw een voltreffer en ik ben dus dolgelukkig. Het is het bal van Marino Keulen, maar waar is zijn echtgenote? Die is hier ook. Die zwerft hier rond. Die is hier ook aanwezig, uiteraard. Hoe kunnen we ze herkennen? Ze is helemaal in rood gekleed. Is dat nu geen provocatie? Dit is dus de prima donna en kijk eens wat daar allemaal op afkomt. Tonen dat je getrouwd bent kan nooit kwaad. Karel de Gucht komt op audiëntie. Verleiding en verleiding van de markt. Erotiek is nooit ver weg. Zeg nu zelf, waar kan je nog ongegeneerd naar de borsten van een mooie meid staren? U kent ons toch, altijd op zoek naar inhoud. Weet je wat opvalt? Dat al die VLD-excellenties gewoon pintjes drinken. De groetjes trouwens van Patrick de Waal. Hilde Woutmans, de coming lady, die doet het met mazoet. En mevrouw de Gucht, de intussen bekende Mireille, plat water, er moet er één nuchter blijven. Op een liberaal bal is niets gratis. Wie wil drinken moet bonnetjes kopen. Het resultaat? Nou. We zijn hier vanavond in het cultureel centrum van Lanaken met 3400 aanwezigen. We zijn goed bezig, goede vrienden. Goede vrienden, goede vrienden, goede vrienden, goede vrienden, goede vrienden. Ik ga het niet langer trekken, goede vrienden. Ik kan dat eindeloos doen. Goede vrienden, hartstikke bedankt.